En we hebben vandaag oudergesprekken, dus ik zit van 8 tot 8 op mijn werk. Ik ben van al mijn sieraden afgegaan, ik ga sporten. Een ramp hier, het is zo erg. Ik heb dus ook een... Wow. Ruben vragen, kan je me ophalen met de scooter? Oudergesprekken waren weer top. Ik zou dat serieus elke dag kunnen doen. Ik vind dat zo leuk. En kan je nou een beetje met vloggen? Maar we zijn natuurlijk wel allebei juffetjes, dus dan is het wel weer interessant. Dat ziet er echt super cool uit. Lopen is voor mij zo goed. Oké. Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe weekvlog. Ik heb het heel erg warm. Ik heb echt best wel warme kleren aangetrokken met mijn UX en zo, omdat ik het altijd heel koud heb. En we hebben vandaag oudergesprekken, dus ik zit van 8 tot 8 op mijn werk. Maar de zon schijnt vandaag, dus ik heb het heel heet. Ik heb mijn bril op, die ga ik nu afdoen. Ik krijg er wat veel complimentjes over. Omdat ik het niet voel om 12 uur lang met mijn lens in te zitten. Oudergesprekken, dus ik heb vandaag 18 gesprekken. En donderdag dan 9. Niet heel goed verdeeld, maar ja, donderdag is mijn vrije dag, dus dan wil ik liever pas alleen in de avond gesprek hebben. Anders red ik het ook gewoon niet met de andere dingen die ik wil doen. Dus ja, oké, doei. Oké, 9 gesprekken gehad. Lekker gegeten. Ik vind het altijd super gezellig op een of andere manier. Je zit lekker in de vibe, je eet lekker met z'n allen. Ja, ik vind het altijd wel lekker, de oude gesprekken. Ik heb er wel zin in. Altijd wel weer leuk en wat eruit komt en zo. En, ja. Oké, ik ben thuis. Het is nu 9:10. Ik was 8:30 thuis. Het ging wel lekker, ik liep uiteindelijk maar 18 minuten uit of zo. Vind ik best meevallen voor 18 gesprekken. 1 minuut per gesprek gemiddeld. Nou, bol. Met 10 minuutjes pauze waren steeds wel vol gepland, zeg maar. Dus ik kon even naar de wc rennen. Maar dat was leuk. Ik vind in groep 4 spreek je ouders gewoon echt veel minder dan in groep 3. Dus het is toch wel heel fijn om zo iedereen weer even te spreken. En goed gevoel over 18 gesprekken gehad. Echt een bikkel. Nu heb ik dus echt maar een uur ongeveer. Ik heb al mijn make-up vast afgehaald. Maar voordat ik dus naar boven moet. Dus echt heel kort, ook voor de bol. Maar goed, live. En lekker dat het er weer op zit. Donderdag nog natuurlijk, maar dan maar 9. Dat is natuurlijk echt gewoon maar de helft. En goed gevoel over. Heel fijn. Oké, tjabos. Jongens, ik ben zo erg. Maar ik vind die diss-track van Vonneke zo lekker. Dat ik gewoon echt... Die beat is zo lekker. Ik vind het echt nergens op sluiten. Echt de grootste onzin ooit. Maar vooral die filmpjes van Fabiola vind ik echt, goed. Maar het is zo lekker nummer. Echt, hoe vond ik het die beat pakt. Echt. Ik vind ook zeg maar het liedje Gas Pedal bijvoorbeeld. Vind ik zo lekker nummer. Ik hou echt van die... Ook baardetje, Fabiola, het is zo nanananda. Ik hou er echt van. Goed, dag. Ik vind het zo lekker. Ik kan echt niet, ik heb wel timing gevoel, maar rap klinkt echt niet bij mij hoor. Ik wil het ook echt niet, maar dit zit gewoon al nu een week in mijn hoofd. Ik vind het zo'n goede rap. Echt love it. Hallo jongens, ik had echt een super leuke dag. Ik heb even al mijn sieraden afgedaan, ik ga sporten. Kijk hoe leuk. We hebben dus een moeder die is stewardess. We hebben dus geld uit echt allemaal landen. Zo gaaf. Dus ik heb het opgehangen. Maar je hebt bijvoorbeeld eentje uit Hongkong. En dat is dus ook een heel ander materiaal. Heel raar deze. Super vet. We hebben echt super veel landen. Echt heel leuk zo aan de muur. Ze zijn ook bezig met... Iedereen heeft een beetje een ander land. Ja, ik ben heel moe. Maar ik denk van... anders ga ik er weer helemaal uit het sporten. En ik kan nu... Ik ga nu naar de auto, ik voel me een beetje viezig en zo, maar ik ga het sowieso niet te laat maken vandaag, want echt iedereen is moe na de oudergesprekken. Weet je, je kan gewoon niet slapen daarna. Je kan niet, als je thuis bent, na een uur alweer slapen. Dat, ik ben niet de enige die dat niet kan, maar ik merk echt nu alweer, dus ik moet echt. Dus ik ga nu sporten. Jongens, ik word eventjes helemaal gek van, sowieso van mijn hoofd, maar vooral van de troep. Ik merk echt dat ik zo druk ben de tijd. Ik heb zoveel troep. Echt, ik heb morgen oudergesprek, maar daarvoor moet ik zoveel doen. Ik moet echt opruimen. En opruimen vind ik helemaal niet erg. Ik heb gewoon geen tijd voor gehad, maar vooral ook echt schoonmaken. Ik leef echt een beetje langs, niet langs de feiten heen, want ik doe alles wat moet, maar behalve dit. Hallo jongens, ik ben al de hele ochtend bezig met pakketjes aan en dat soort dingen. Het is echt een ramp hier. Het is zo erg.
alles ligt op de grond. Wel in de verpakking en zo hoor. En mijn eigen kleding ligt op de grond. Heel erg. Ik wil even wat laten zien voordat ik het weer vergeet. Omdat ik te excited ben dat ik meteen ga gebruiken. Want ik heb dus volgens mij sinds ik in Muiden woon nog geen één PR-pakketje ontvangen. Maar nu heb ik echt het geweldigste ooit ontvangen. Ik mocht het zelf uitzoeken. Dit zijn producten van Clinique die echt mijn fave zijn. En zoals jullie misschien wel weten ben ik gewoon super fan van Clinique. Zodra ik de adventkalender heb, weet je, dit soort potjes. Ik gebruik ze met zoveel plezier. Toen had ik laatst deze in het Ananushin pakket. Oh ja, dat heb ik natuurlijk wel gekregen toen. Die gaat heel hard. Die gebruik ik elke dag. Nou, dit heb ik ooit een keer zelf gekocht. Die gebruik ik 's avonds. Die is bijna op. En deze gebruikte ik 's ochtends voor ik die kreeg. En deze remover gebruik ik dus. Echt allemaal Clinique. En Clinique is natuurlijk best wel prijzig. En ik wist dat ik het zou krijgen. Dus toen had ik deze zelf gekocht. Deze is maar 2 euro van Kruidvat. Teacher, die vind ik heel lekker voelen op mijn huid. Want ik hou er heel erg van als je echt zo'n heel schoon gevoel op na het reinigen. En dat is dus met deze. Dit is echt al jarenlang mijn fave. Dit is trouwens niet gesponsord of iets. Ik ben echt, wat ik nu zeg, meen ik 100%. Dit is zo lekker om je huid mee te reinigen. En dan heb ik dus de Moisture Surge Intense Crème ook gekregen. Die laat ik nog even dicht, want die lijkt op die. Volgens mij is die net anders. Vannacht heb ik deze opgedaan. Het Moisture Surge Overnight Mask. Heel lekker. Die zat in deze doos die ik nu weg kan doen. En nu ga ik douchen met eerst mijn reinigingsborstel, de Liquid Facial Soap Mild. Hoe zeg je dat in het Engels? Die. En daarna scrubben met echt de chillste ever. Mijn mini is nu dus op ongeveer een maandje. Die kwam uit de Advent Calendar, de 7 Day Scrub Cream. De fijnste, letterlijk fijne scrub. En dan ga ik eerst even deze oogcreme nog opmaken die ik hier heb. Maar daarna kan ik deze 's avonds gaan gebruiken. All About Eyes for Puffiness. Heel chill. En 's ochtends deze, want die had ik dus nu in de adventkalender. En ik had het idee dat mijn ogen echt minder wallen hadden 's ochtends. Dus deze eye cream. Dus ik ben zo blij. Weet je, dit is natuurlijk gewoon best wel prijzig, Clinique. Maar ik vind het zo geweldig. En ik vind het wel grappig dat ik soms hoor dat mensen dus helemaal niet, dat hun huid helemaal niet heel goed reageert op Clinique. Maar voor mij, dit is gewoon echt allemaal Clinique nu. Dit is echt, ja, ik ken het door mijn moeder van vroeger en ik was er al heel erg fan van. Ik heb bijvoorbeeld dit gekregen, Bobbi Brown Shimmer Crème. Ik gebruik het niet, ik vind het niet fijn. Deze vind ik ook niet fijn. Dit van L'Occitane vind ik niet heel erg boeiend of iets, weet je. Dus deze gebruik ik alleen als mijn producten op zijn. Dit micellair water, prima, maar niet zo heel erg boeiend. Hetzelfde geldt voor dit, weet je. En dit is gewoon allemaal, zodra ik het heb, gebruik ik het. En stop ik niet met gebruiken tot het op is, omdat ik het zo chill vind. Dus ja. En vooral deze vind ik echt gewoon hemel. Het voelt een soort van, ja, alsof het helemaal in je huid gaat om het schoon te maken. Echt heel lekker. Dus dat wil ik even zeggen. En nu, dit is echt zo rampzalig. Ik moet nu echt al op gaan schieten, want ik ben heel veel dingen aan het doen terwijl ik zo oudergesprekken heb. Dus ik ga nu snel douchen met deze en met mijn nieuwe spulletjes. Ja, en deze zijn dus binnengekomen. Super gave kleuren, maar dit valt heel klein. Ik wil het alleen wel houden, want ik denk dat het wel heel leuk is. Omdat er ook echt wel meiden zijn die gewoon kleiner hebben dan met 36 of zo. En 42 is echt te klein voor mij. Dus het valt denk ik 2 maten kleiner uit. Dus dan heb je uiteindelijk ook maat 32. Dus ja, ik weet het niet. Maar ik ga volgende week shooten met Floor Delver. Super leuk. Die vroeg aan mij of me dat leuk leek. En ik denk dat dit bij haar heel leuk gaat staan. En ik post de laatste tijd zoveel op Instastory dat ik vergeet om het voor jullie te filmen. Maar ik heb hier een scrunchie toren alvast gemaakt. En dit heb ik wel laten zien. Hè? Ja. Nou ja, er zijn dus geweldige nieuwe sieraden binnen. Echt niet normaal geweldig. Vanochtend kwam dit dus binnen. En toen vertelde ik dat. En iedereen was zo excited. Dus toen ging ik het meteen op de website zetten met mijn laptop. Kijk hoe geweldig. Zo mooi. Ook echt met je eigen maat dus. Daar in bed. En toen was ik weer veel te vroeg wakker. Veel te kort geslapen. Bla bla bla. En hier. Ik wil zo graag door. Maar ik moet nu gewoon me aankleden. Want ik moet zo weg. En hier was ik bezig met mooie dit soort displaytjes te maken. Het is echt allemaal een ramp. Kijk, dat is mijn eigen kleding. Die ligt op de grond. Dit is wel voor de webshop. Maar dat gaat retour. Maar het zit in zakken. Dus dan mag het op de grond liggen. Dit ligt allemaal in koffers. En ja. Het is echt niet meer te doen. Oh jongens. Ik kan echt niet wakker worden. Deze ketting is trouwens heel... Ik ben de laatste tijd zo teleurgesteld, wil ik even zeggen. In groothandels. Echt, bij alles wat ik bestel, klopt er wel iets niet. Ik bestel lila scrunchies, 7 stuks. En ik krijg deze kleur. Deze oorbelletjes zijn nieuw. Maar op eentje met wolf zat hier allemaal zwarte vlekken op. En de gouden gaan helemaal niet goed dicht. Dan denk ik, moet ik letterlijk elk sieraad openmaken voordat ik het... Om het te checken. Want ik heb dus ook een... Wow... Steeds als iets kapot is, heb ik dit in een tasje bewaard om ooit naar hen terug te sturen bij de online grote handel. Maar nu krijg ik dus te horen dat je het binnen 14 dagen moet doen. Maar ik zeg ja, ze zeggen onze verpakkingen zijn doorzichtig, dus dat kan je zien. Maar
Dat kan je dus niet zien. Want die oorbellen die dus niet open en dicht goed gaan. Weet je, ik wil gewoon dat het goed gaat. Moet ik dan letterlijk elke verpakking gaan openmaken? Ik bedoel, ik stuur ze in die verpakking op naar mijn klanten. Moet ik elk product los gaan testen of het wel goed is? Dat vind ik echt een beetje belachelijk. Heel irritant, maar nu heb ik dus deze in het goud. Bijvoorbeeld, ik wil ze net met ze leuke rekjes aan het doen. Dan denk ik, ja, die zijn ook al niet goed. En die vest was niet de goede kleur. En er vielen een soort van haartjes af. Ja, dat wil ik dan niet. En bij die felgekleurde tops, dat heb ik de blauwe niet gekregen. En eigenlijk zijn de maten idioot. Dus eigenlijk hoor ik het terug te sturen. Maar ik denk van, ja, ik vind ze wel heel leuk. Dus ik wil het wel proberen. Nou, slangen wrap dress is helemaal geen wrap dress. En is super klein. Dus die, daarvoor moet ik ook wat. En dat komt uit Engeland. En ze waren ook vergeten de blauwe jurk toe te sturen. Dus ik moest allemaal mailen en retourformulieren. En bij die groothandel van de sieraden moet je bij alles zeggen van welke order het komt. En ik heb daar echt tot 30 orders geplaatst. Dus het is super irritant. Dat wil ik even zeggen. Daar word ik een beetje gek van. Ik vind het gewoon niet goed. Ik vind het gewoon raar dat ik iets bij een groothandel bestel. En dat ik zelf alles moet checken. Gewoon alles. Iemand belt mij. Ik ga altijd in de stress als iemand me belt. Ik bedoel, jullie moeten dat toch checken voor je naar mij opstuurt. Ik check het toch ook voor ik naar mijn klanten toestuur. Of bepaalde sluitingjes die niet lekker dichtklikken en zo. Ik ga toch niet al mijn spullen checken als ik zo vaak iets bestel. Dat is toch niet te doen. Kan je denken, voor die groothandel is het ook niet te doen. Maar zij leveren het toch aan mij, dus ze moeten toch iets leveren wat goed is. Net dat ik iets moet leveren wat goed is aan mijn klanten. Deze nieuwe lijn is best wel wat prijziger. De ketting kost 20 euro. De ring 15 vind ik echt nog wel meevallen. Want ik vind dit, stel je krijgt dit van je partner. Ik bedoel, het is stainless steel, dus het blijft echt super mooi. Dus of je nou zilver krijgt of stainless steel, dit is echt gewoon prachtig, weet je. Geweldig. Ik vind het echt een beetje Tiffany's-achtig of zo. Echt amazing. Nu moet ik eventjes heel snel gaan opschieten. Fijne vakantie. Dag. Oké, jongens. Iets frisser weer, klaar om te gaan. Ik word helemaal blij. Het is altijd leuk als je dan niet helemaal energiek voelt, maar dat je dan zo blij wordt van je sieraad. Ik vind deze ketting zo mooi, deze ring. Ik wil echt nog even mijn nagels lakken. Gewoon wat ik leuk vind, maar het slaat nergens op. Ik heb weer een beetje last van dit oog, dus ik neem mijn bril mee weer. Voor de zekerheid. En het is nu 5:10, dus dan ben ik voor 5:30 op mijn werk. En om 6:00 is mijn eerste gesprek, dus kan ik nog even... gewoon nog eventjes... Noem je dat? Niet als je voorbereiden, maar gewoon dat je er alvast even bent. Ik heb alleen nog niks dus gegeten. Maar ik heb altijd, ben ik helemaal niet zenuwachtig, maar dan heb ik toch gewoon geen eetlust. Ik ga het lampje aanlaten omdat ik maar 3 uur weg ben. En dan vind ik het anders een beetje zielig voor de bol. Hij heeft sowieso wel echt, ik denk, jeetje. Hij ziet natuurlijk altijd eigenlijk eruit als ik thuis kom. En in principe ziet hij er heel veel niet uit, omdat ik veel weg ben. Maar hij schijnt als ik thuis ben dat hij eruit mag. Dus hij heeft best wel moeite, vind ik, met... Wow, ik voel dat ik nu al mijn lenzen uit moet doen, maar ik wil geen bril op. Irritant. Jeetje. Ik vind dat hij best wel veel moeite heeft met in de kooi zitten. En dat is natuurlijk niet goed. Dat moet je gewoon kunnen. Ja, ik heb mijn lens nu al zoveel in en uit gedaan net, het afgelopen 10 minuten. Dat het dan ook een beetje gaat irriteren. Blijf gewoon. Ik vind het niet leuk met een bril. Want ik vind het gewoon... Ja, ik draag geen bril, weet je. Stom, hè? Ik wil mensen gewoon vooral met zo'n gesprek gewoon echt in de ogen aan kunnen kijken. Nee, het zit echt niet lekker. Rem mij. Weet je wat, ik ga wel weer een daglens pakken. Het is ook, het lijkt af, weet je. Als je niet gewend bent dat iemand een bril draagt, dan heeft iemand ineens een bril op. Linker of je rechteroog? Misschien een rare vraag, maar dat vraag ik me dus soms serieus af. Nee, je zit er dus ook alweer viezigheid op. Dat vind ik zo stom. Allemaal stof. Het zit dan allemaal in je oog. Is dit mijn linker of mijn rechteroor? Dit is toch mijn linkeroor, lijkt me. Nee, het gaat niet. Auw. Schat, ik ga en jij moet even alleen blijven en je niet zo aanstellen. Nee, je bent je veel te veel aan het aanstellen. Vind je rust? Nou. Kijk, dit is echt een drama, dus ik ga het mee proberen te nemen. Oké. Schat, ik ga en over 3 uur ben ik weer terug.
rust pakken. Ga maar eten en slapen en chillen en wassen. Dat doen alle vogels doen dat. Niet zo aanstellen jij. Oh, ik had mijn autosleutel in mijn jas van gisteren laten zitten. Helemaal paniek. Dat ik ineens denk, oké, over 40 minuten begint het. Wat kan ik doen? Ruben vragen. Kan je me ophalen met de scooter? Bus nemen, liften, lopen, taxi. Dat is echt mijn hersenen in een paar seconden. Maar ik heb hem. Ik moet hem altijd van mezelf hier leggen. Dat heb ik dus gisteren niet gedaan. Oké, komt goed. Bolly is echt aan het aanstellen. Hij gaat helemaal in zijn bakje. Gaat hij zelfs maar zichzelf zo half killen. Kijk. Nee, stop je nu. Dan gaat hij zichzelf, dat doet hij, mij te laten zien dat hij eruit wil. Nee. Doei. Oh, jongens. Wat is hij dan verlegen? Oudersprekken waren weer top. Ik zou dat serieus elke dag kunnen doen. Ik vind dat zo leuk. Want je kunt gewoon precies vertellen hoe het met een kind gaat. En horen hoe het thuis gaat. En het is zo fijn. Ik bedoel, je bent elke dag bezig met het opvoeden en leren en grootbrengen van iemands kind. En eigenlijk spreek je ouders daarvoor ontzettend weinig. Dus ik vind dat heel leuk. Nu was ik even, na het gesprek was ik even bij Ruben langs gegaan. Mogen jullie wel weten. Voor het eerst volgens mij, ja. Katten gezien, theetje gedronken, gewoon helemaal leuk. Dus dat was wel leuk. Nu ga ik voor het eerst op een nieuwe kookplaat even pasta opwarmen. Oh, ik ben benieuwd hoe snel die warm wordt. Dat ik dan ook kan zien welke het is. Ik hoop dat het... Ja, het is weer meteen heet. Ah, kijk. Daar doen we het voor. Ik ben benieuwd. Normaal moest ik 10 minuten wachten. Ja, dat hebben jullie toen ook gezien in die vlog. Trouwens, hoe moe ik ook ben als ik zulke gesprekken voer, voel ik helemaal niks van vermoeidheid. Doet hij het nou? Net als hier rood. Hij wel. Oh, dit is wel echt beter. Hij staat dus verkeerd om. Hij moest eigenlijk knopjes aan die kant, maar dan was hij dus te breed. Dus het is niet super mooi, maar dit motiveert wel weer om te koken. Ik ga lekker pasta opwarmen. Ik had ook van de conciërge nog wat eten gekregen toen ik er aankwam. Want hij heeft het gekookt voor iedereen. Ik zei, ik eet niet mee, want ik dacht, ja, ik ben vrij. Maar eigenlijk was het veel handiger om wel even mee te eten, want iedereen moet eten. Ik vond het zo leuk op werk eten, zo gezellig. Maar ik ga er alsnog even wat pasta opwarmen, want ik heb vandaag toch weinig gegeten. Dus het kan nog qua calorieën en zo. En ik heb gewoon ontzettend veel honger en snijbehoefte omdat ik gewoon honger heb. Dus ik ga gewoon even pasta eten. Dat is niet echt snijden. Nou, die kleine bol is hier maar 3 uur leeg geweest. Maar helemaal... Oh nee, nu 4 uur dat ik bij Ruben was geweest. Helemaal hyper, want ik moet eruit. Hij heeft echt ADHD of zo. En ik ben wel echt heel moe hoor. Ik moet zo eigenlijk echt naar bed. Morgen studiedag, dus volgens mij begin ik dan iets later. Ik ga even kijken. Hey jongens, ik liep nog even naar beneden om wat te pakken, want ik was bezig met orders maken. Ik zei het net op Instagram van, dit is echt mijn probleem. Ik ga dan naar boven, dan zie ik dingen, die wil ik opruimen. Dan zie ik orders en denk ik, ik wil orders maken, want het is morgen vrijdag. En anders hebben ze pas dinsdag in huis. En dan ben ik zo lekker bezig en alles in leuke zakjes doen en stories maken, bla bla bla. En dan is het nu gewoon 17 over 12. Zo dom. Het is echt iets goeds, weet je, die drive die ik heb. Maar ja, ik moet daarin echt nog leren om wel gewoon verantwoordelijkheid te nemen en gewoon naar bed te gaan. Dus sorry, Bolly. Ik ga nu slapen. Lekker kort weer. Ik zet voor het eerst de bol onder een stromende kraan. Moet je kijken. Tenminste, hij heeft het helemaal zelf ontdekt. Grappig, want een paar kijkers zeiden ook nog, doe je met eens onder een stromende kraan? Ik doe dat helemaal niet meer, want ik steeds hem in een bakje water zet, maar... Het is lief. Oh, ik smelt toch echt. Hoe lekker voor hem. Is het niet te koud? Voelen? Oh, lekker zo. Je bent mijn zoon. Mensen vinden het altijd voor raar als ik zeg dat je mijn zoon bent. Dit is toch geweldig? Moet je niet een klein beetje douchen ook? Zou ik nog iets meer naar de rand doen? Dat je een beetje kan douchen? Oh, lekker. Niet in de wasbak. Ja, ik kan trouwens ook. Ik kan ook een laagje in de wasbak doen. Lekker bolletje. Lekker bol. Prr, prr, prr. Goedemorgen. Ik ga even wat eten, bol. Daar. Goedemorgen jongens. Ik heb gisteren niks gefilmd, want ik kon mijn camera niet vinden. Maar het was best wel een leuke dag. Nu ga ik even opschieten, want ik ga naar Utrecht. Dus ik hoop dat het is een première, dat ik niet echt op de foto hoef of zo.
Ik heb ook geen spectaculaire première outfit aan, maar gewoon een leuke chill outfit. Een nieuwe shirtje van Comois met kettingen van Comois. En dan heb ik hier zo een, ja, zo'n lang blouseje eroverheen. Vond ik wel leuk, zo met zo'n knoopje hier. Dus ik ga nu snel weg, want ik krijg deze niet in de kooi. Dat is echt een probleem. Ik denk dat ik hem echt niet meer 's ochtends eruit kan laten nu het lichter wordt. Heel jammer. Doei schat! Dus ik ga nu snel. Ik ga met de auto. Liefst ging ik met de trein, maar dat red ik niet. Dus ik heb hier een vlek op mijn gezicht. Dan doe ik soms fixing spray op en dan ga ik daarna nog iets opdoen en dat is niet zo slim. Oké, doei! Oké, ik ben op jaarbeursvlei. Arme Lotje zit te wachten. Gelukkig is het mooi weer. Ze ging niet vast naar binnen. Wat een beetje raar als je dan allemaal mensen ziet en dan, ja, we zouden natuurlijk ook gewoon samen gaan. Maar het was echt 20 minuten langer rijden. Uiteindelijk, omdat het heel druk was op de weg en ik moest tanken. Super stom. En Bolly ging niet in de kooi. Oh, dat had ik al gezegd. Daar staat het kindje hoor. Zien jullie daar? Zou ze boos op me zijn, jongens? Denken jullie dat ze me nog mag? Kijk, ze aardig. Mag ze me nog? Ik zeg, mag ze me nog? Oh, je ziet er vet mooi uit. Nee? Wel. Je bent helemaal zwierig. Wat is zwierig? Ja, dat vind ik wel lekker zo. Ja, vind ik leuk. Hallo. Ik zie je straks niet meer. Lotte's meest gebruikte woord is popcorn. Daar heb ik nou alles mee. Jongens, ja. Ik heb mijn haar los. Ja, het is echt vet mooi. Het is ook alweer. Ik heb het gefeut. Het is heel lang, hè? Ja, het echt raar. Het is hartstikke gegroeid. Maar ja. Mij ook. Ik ben echt 3 weken terug naar de kapper geweest. En het is echt, ja, het groeit, net zo lang als het was. Het groeit heel snel weer aan. Ja. Ik heb dat ook. Ik nam even je vlog over. Maar ik vind wel op zich, ergens laagjes dus wel leuk. Want gisteren zei een collega, hey, wat is je haar kort? Omdat het zo... Oh ja. Ja, maar nu vind ik het ook heel erg mooi. Ja. Maar ik heb het nu gefeund. Zijn we niet te laat, denk ik? Misschien. Popcorn. Ja, voordat ze naar de middelbare gaat. En Kaila houdt zich heel goed bezig met vloggen. In haar vlogs vertelt ze de weg naar hoe je volwassen gaat worden. En haar vlogs worden eigenlijk nauwelijks dan niet bekeken. Kaila wil eigenlijk weten hoe ze daarmee om moet gaan. En Emma Keuven, 13-jarige YouTuber, gaat een van de thema's uit de film bespreken en dat is confidence. Mag ik een applaus voor Emma? Is dat hier? Buitenlands meisje? Nee. Is het Nederlands film? Ja. Hoi allemaal. Ik ben Emma, ik ben 13 jaar en ik heb al 4 jaar lang een YouTube kanaal. Dus ik denk dat ik mezelf wel een beetje kan herkennen met het meisje in de film. Ik denk dat vandaag, dat iedereen afgelopen week wel heeft meegemaakt dat Instagram natuurlijk een aantal volgers bij iedereen heeft verwijderd. Hij zit in je tas. Thanks. Wij zijn naar de film geweest. Oh ja, het is vooral voor jongere meiden, maar we vonden het... En jongens misschien ook. We vonden het wel goed. Ja, het was wel goed geacteerd en ik vond het ook... Heel natuurlijk. Fijn dat het niet te sterk aangetikt was allemaal. Het was niet een typische Amerikaanse film. Nee. Juist opposite. Hele echte mensen. Heel goed gespeeld wel. En ook echt kinderen. En niet van die mensen die al bijna 20 zijn, die dan doen alsof 13 zijn, zoals in Spangas. Maar we voelden ons wel een beetje ouder voor, maar we zijn natuurlijk wel allebei juffetjes. Dus dan is het wel weer interessant. Ja, er was ook geen evenement eromheen. Helemaal niks. Echt helemaal niks. Het was echt gewoon gratis naar de bioscoop en dat is superleuk natuurlijk. Maar dan liever in de avond of zo in Amsterdam. Dus, ja, voor mij was het juist echt perfect. Voor Lotte was het wel chill. Maar ja, ook niet de film waar ik anders heen was gegaan. Nee, dat niet. Dus. Nee. En nu gaan we lekker lopen, want ik mag dus 4 uur gratis parkeren. En er zijn nu pas 2 uur van voorbij. Ik wil niet dan hier zitten of zo. Nee, je wil echt in de stad, hè? En nu gaan we lekker lopen en dan moet Lot straks hier naar het station, denk ik. Ja. En ik moet dan straks daar naar mijn auto. Dus dat is chill. Ja, hierboven is wel het station. Dat is super fijn, toch? Lekker. En dan lopen we een beetje en het is mooi weer. Oké, dag. Dag. Oh, doei. Wij hebben, hoe lang hebben wij nu gelopen? Oh, je bril! Ja. Ik ga ook mijn bril doen. Eigenlijk lijkt hij wel een beetje, maar dan... Ja. Wij hebben net heel veel gelopen op zoek naar een terras, maar alles is vol. Zelfs de plek in de schaduw is vol. Nee hoor, die mag je meenemen. En nu zitten we dus bij de McDonald's, maar we denken echt van ja, wat doen we hier? Ja. Het is hier nu ook niet echt chill. Maar we willen zo graag aan de zon. Dankjewel. Wij zitten eindelijk. Wat? Waar zit hem op? Dat is een broodje carpaccio en ik heb een broodje geitenkaas uit de oven. Oh. Filmt hij nu? Ja. Anders heb ik geen beeld van mezelf. Was dat het? Ja.
Hey jongens, dat is weg. Ik ben in de Only. Ik wou nog even winkels kijken. Ik twijfel over deze broek en ik vind het wel heel leuk. Ik had het gevoel dat hij een beetje gaat uitlubberen. Zo, aan het twijfelen. Ik was allemaal stories aan het plaatsen van outfits. Ik wil wel weer eens een keer van lichte spijkerbroek dragen. Maar op een gegeven moment lubberen die altijd zorg uit. Ik denk dat ik het niet neem. Ik had dit rokje gepast. Ik vond hem echt heel leuk. Maar ik twijfel nog een klein beetje. Wat kost die? Hij is ook net te groot. Ik ga even een L pakken. Hij is maar 17. Ik denk dat ik dit wel heel leuk vind. Ja, die broek die ik nu had, is ook van de Only. Maar kijk, dit zit zoveel lekkerder. Dit is veel stretchier. Deze blijft ook heel lang mooi. En ja, ik bedoel, kijk hoe lekker hoog. Zie je? Het is echt, zit veel chillen. Ik ben zo verliefd elke keer als ik naar deze kettingen kijk. De combi, maar ik heb het nu voor over deze. Ben ik zo verliefd. Het is zo gaaf. Maar nee, ik denk de broek niet neem. Sorry. Mensen vinden het altijd heel awesome, maar ik heb het nooit door. Dan sta ik dus op de kleding. I'm sorry. Dit was dus trouwens de look. Ik vind het zelf zo tof om deze te houden van Comme. Maar ik vind het zo leuk staan. Een soort van vlot zoiets overheen. En dan mijn shirt in de broek. Ik vind hem echt op beeld minder leuk overkomen dan in het echt. Maar super chill. Want hier bedekt het voor mij ook dit. Dan kan ik hem lekker in mijn broek dragen. Dus dat kan ik misschien wel vaker doen. Mijn buikprobleem. Dan ziet het er echt super cool uit. Nee, het ziet er niet zo goed, maar mijn benen zien er dan best wel goed uit. Dus. Leuk. Hey jongens, dit is maar weer het bewijs. Dat ik weet niet of je weet hoe moe ik eruit zag. Nog steeds hoor. Maar zie je hoe gezond ik los ik op mijn gezicht heb. Lopen is voor mij zo goed. Dansen, lopen, dat soort dingen van beweging. Dus op een relaxte manier bewegen. Niet 10 minuten keihard rennen, maar gewoon bewegen. Ik heb vandaag dus bijna 10.000 stappen gezet. En het chillen is dat Lot ook het fijn vindt om stappen te zetten. Ik vind het shirt zo leuk. Lot vindt het dus ook heel erg fijn. Ik vind deze ding ook, oh, had ik al gezegd, sorry. Dus daarom, weet je, ik zet mijn auto best wel wat verder weg. Ik denk, het is lekker, dan loop ik wat meer. We lopen daarheen, we lopen daarheen. Ik ben wel lui altijd met kleine stappen. Weet je, als ik op de bank zit, wil ik echt niet opstaan om iets te pakken. Maar zo'n gezonde gloss op mijn gezicht. En je merkt het meteen als je loopt, straal je daar de positiviteit uit. De mensen zijn heel vriendelijk en aardig en leuk. En superleuk. Het is heel laat al. Het is nu 5:50. Dus ik ga echt in het donker rijden straks. Dat is wel jammer. Maar ik moest €12 per parkeerkosten betalen. Terwijl ik dus de eerste 4 uur gratis heb gestaan. Doordat ik naar de bios ben geweest, moet je nagaan hoe duur, hè. Maar ik redde de trein gewoon vanochtend niet meer. Ik vind het ook wel lekker. Ja, op zich, als ik met de trein was gegaan, was ik nu al bijna in Weesp geweest. Want ik ben door het station gelopen. De trein is wel ideaal. Ik vind Utrecht wel echt heel erg leuk. Dus ja, het was een leuk dagje. En nu ga ik weer lekker naar huis. Ik ben bij de Normal geweest. Die spulletjes, ik wil eigenlijk een shoplog maken, maar is te weinig. Die ga ik wel even laten zien. Ik wil het wel weer even een keer met goed licht doen. Dus ik doe het denk ik even morgen of zo. Okido, ik ben helemaal blij. Waarom? Omdat ik beweeg en buiten ben. Het maakt me zo gelukkig. Ik stuur net al naar Lot. Weet je, hoe kan ik dat in mijn dagelijks leven gaan inplannen? Dat kan niet. Ik moet later echt een hond nemen of iets. Want ik moet gewoon de deur uit en lekker bewegen. Dat is gewoon, daar word ik zo gelukkig van. Heerlijk. Ik voel me zo lekker. Echt. Ik moet wel zeggen, ik ben nooit zo'n aansteller met de winter en winternip en zo. Maar eigenlijk, ik vind de lente het lekkers. Maar als het gewoon niet super koud is, maar gewoon normale temperatuur. Ik vind dit echt heerlijk. Lekker bewegen. Love it. Echt. Maar ja, zoals op mijn werk. Weet je, dat soort wandelingetjes van even naar het kopieerapparaat en zo. Dat is niet wat het hem doet. Het gaat echt om die buitenlucht en lekker. En ja, ik wil het echt meer gaan doen. Ik wil echt meer gaan wandelen. Ook met, dit is raar, hè? Met, ja, in mijn eentje wandelen vind ik saai, maar ik weet. Maar in ieder geval, ik moet echt goed onthouden dat dit gewoon heel erg goed is voor een mens. Oké, ik ben ook meteen gemotiveerd, weet je. Ik loop langs allemaal lekkere eetdingen. En denk, nee, ik voel me echt lekker. Lekker lopen, ik wil gezond eten. Ik krijg meteen die positieve vibe. Echt super chill. Oké, doei. Jongens, ik zie er zoveel beter uit dan vanochtend. Ik vind het zo grappig, want ik kraak mezelf altijd helemaal af. Maar ik kan ook zeggen van, wow, ik zie er vet goed uit. Ik weet niet of jullie dit zien. Ik ben gewoon echt doodmoe, hè. Maar, oh nee, op beeld komt het misschien niet over. Ofwel, zien jullie wat ik bedoel? Ik heb net echt een uur in de auto gezeten, heel dom. Ik ging echt een foto op Instagram plaatsen. Een t-shirt online zetten, dit t-shirt, want mensen waren enthousiast. Foto's van mijn sieraden. Ja, ik denk altijd, ik moet niet te veel spammen op mijn eigen account. Maar ik vind het zo leuk en dan doe ik een swipe-upje erbij en zo. Maar ik weet niet, ik heb gewoon een kleur op mijn wang. Een beetje alsof ik op windsport ben geweest. Lekker frisse lucht, ik heb het net ook al gezegd. Maar dan ben ik zo blij. In één dag, ik vind echt dat ik er al ook dunner uitzie dan vanochtend. Zien jullie wat ik bedoel of niet? Gezond blosje, maar
Ik ben echt kapot, weet je. Maar ik vind echt dat ik er leuk uitzie. Ik voel me weer helemaal lekker. Dit tasje is trouwens ook verkommel. Echt. Dit vind ik zo leuk. Dit vind ik ook echt zo'n... Ja, zo'n het lijkt gewoon leer en zo. Echt zo'n moedertas. Voor een moeder. Maar... Ja, ik voel me zo lekker. Ik vind dat ik er echt leuk uitzie en zo. Echt chill. Ik vind echt dat ik er gewoon weer lekker... Dan meteen een wat pittige koppie heb. En daar hou ik van. Mijn moeder zou ook zeggen, je hebt weer een lekker pittige koppie. Dus het motiveert weer. Ik ga nu even in mijn koelkast even lekker iets gezonds bereiden. En nu wil ik echt veel bewegen. Maar dat gaat dus gewoon niet lukken. En dan gaat deze lekker weg. Hij schatje, heb je me gemist? Het is donker, joh. Ik ben echt laat thuis. Het is 7 uur geweest. Het is 7:15. Ik was om 7:45 op. Ik ben al 11 uur wakker. Ik ga zo lekker slapen, denk ik. Ik hoop echt dat ik lekker ga slapen. Eigenlijk ook even mijn bed opmaken. Oké, nou ja. Dat wou ik gewoon even met jullie delen. Ik voel me echt heerlijk. Nou, liefje. Oké, nou, ik ga lekker chillen, koken, dat soort dingen. Doei. Oké, jongens, ik ga wel even een douchevlog doen, want nu vind ik het leuk. Ik merk wel dat ik aan het inkakken ben, maar ik heb er nog wel zin in. Oké. Dit is de tas die ik heb gekocht voor 25 cent. Heb ik het bonnetje? Ja. Ook wel, want ik heb heel veel weggelegd hoor, van ik dacht nee. Maar ook heel veel wel gepakt waarvan ik dacht nee. Maar ik vond het gewoon leuk. Ik bedoel, normaal zit een masker dubbel gevouwen. En ik wil gewoon weten waarom het bij deze niet dubbel gevouwen is. Wat is hier zo bijzonder aan? Dit is een, voor mij is echt iets van 4 euro. 4,20. Er staat dan een C achter. Ik weet niet wat dat is. Dit masker. Help me alsjeblieft herinneren als je het wil zien in de vlog, anders vergeet ik het. Hydrogel facial mask. Antioxidant. Keeps your skin. Oh, keep your skin healthy. Volgens mij is het geen rubbermasker. Hij bol. Ik zag ook heel veel dingen van dat merk wat ze bij Big Bazaar hebben. Waarvan ze dat zwarte masker hebben wat je huid echt kapot maakt. Daar dus allemaal hele vette maskers van. Ook gold en shimmer. Maar ik dacht, ik ga het niet kopen, want dan gaat mijn huid echt kapot. Ik vond dit er wel gewoon chic of zo uitzien. Maar ik vond het wel leuk. Transparante pleisters. Toch altijd vies eruitzien zo'n pleister. Dus ik had deze gekocht iets van 1 loopbad of zo. Waterbestendig en transparant. 1,30. Gemengde kinderpleisters. Deze waren maar 2 euro. Ze zijn 75 stuks. Ja, het is alleen voor de meisjes in mijn klas. Maar ik vind het gewoon... ik vertel eigenlijk nooit dat ik pleisters heb. Want dan willen kinderen heel snel... Oh, ik wil een pleister. Terwijl je echt niet altijd overal een pleister moet doen. Maar als ze dan een pleister krijgen, vinden ze vast wel leuk. Een beetje kinderachtig, misschien voor groep 4. Maar ik vond deze gewoon te leuk. In al verschillende vormen. Love it. Wow, ik voel mezelf helemaal inkakken nu. Ik ga zo lekker slapen. Oh, dit jongens. Glitter Face Hydrogel, 2,10 euro. Ik heb hem ook in zilver, maar ik ben dus voor deze gegaan. Als ik dus niet kan kiezen, laat ik me altijd beïnvloeden door waar de minste van hangen. En die pak ik dan. Ik weet niet. Dit is echt heel jelly wat hierin zit. Ik moet het echt aan jullie laten zien als ik dit test. Ik denk dat ik dat ook wel doe hoor. Want het is meer dat ik aan al die dingen die ik steeds wil testen, dat ik er gewoon niet aan toe kom. Deze neusstrips. Ik weet niet of ze goed zijn. Ik had bijna die van Biore gekocht. 14 stuks. Maar ik vond 8 euro toch te duur. Dus ik heb deze. Vaak vind ik ze tegenvallen. Maar misschien is deze wel goed. Deze kost... 1,50. En ik was gewoon ook vooral benieuwd of het echt... Nu zie je dus wel dat ik helemaal moe ben. Of het echt metallic is of zo. Dunno. Niet eens heel goedkoop trouwens. Nou, wel. Nou, ik weet niet. EOS. Dit is echt mijn favorite. Die kocht ik ooit in Amerika. Die heb je nu wel op meerdere plekken. Maar dat is deze. Die 4 euro is best duur. Maar ik vind deze gewoon heel fijn met mint. En dit moest ik dus hebben om hoe het eruit ziet. Beetje onzin. Mag ook wel weer, weet je. Ik doe dit zo lang al niet. Dit was maar 2,40. Je had dus een normale. En eentje met leopard. Volgens mij is het precies hetzelfde. Maar ik vond het er heel leuk uitzien. En de leopard staat niet alleen op de verpakking. Maar ook op de echte verpakking, zeg maar. Ik ga eens kijken. Volgens mij is het echt wel goed. Oh. Kijk, dit is wel gewoon heel leuk. Het is alleen een deksel. I know, maar... Oh ja, dit ruikt lekker. Oh, dat ken ik. Dat komt me bekend voor. Het lijkt op een merk. Ik heb een Nederlands merk bij de Kruidschat. Het ruikt een beetje zo viezig, weet je wel. Maar dat betekent dat het altijd wel goed is. Het voelt heel lekker. Dat het dus echt goed is voor je lippen, zeg maar. Een beetje van, en een beetje mint erdoor. En een beetje van het kruidige. Echt zo'n balsem. Volgens mij is dit wel een goeie. Daar ga ik wel blij mee zijn. Want met, ik merk als het niet echt een goede lipbalm is, dat mijn lippen heel erg uitgelopen raken. En dat ik echt elk kwartier moet smeren. En dat wil ik niet. Ik kocht ook nog een clipper taper van die ik eigenlijk nog niet eerder gezien heb. Deze was 1,90 en het is met kokos en sinaasappel.
En dat valt wel mee voor clipperteus. Die vond ik ook wel leuk. Wil je niet van de grond eten, dank je? Dan een handzeep die er heel leuk uitzag. En gewoon lekker groot is. En lekker rook. Deze. En die kost 2,20. Echt heel goedkoop. Lekker geurtje. Staat leuk. Ik kies altijd eerst wat ik leuk vind. Qua kleur. En als hij dan ook lekker ruikt, dan wil ik hem. Dan een golden. Niet peel af, maar sheet mask. Ik vond hem eigenlijk te duur. Ik twijfelde, maar ik heb hem uiteindelijk wel gekocht. Want hij was 3,30 euro. Misschien niet heel duur, maar toch. Ik heb zoveel sheet mask liggen, maar ik was echt benieuwd hoe gold die zeg maar is. Dit was volgens mij een kind in mijn klas die glutenallergie heeft. Dit is een tractatiedoosje volgens mij zitten. Echt 3 dagen geleden. En ineens zag ik het hier en ik wilde weten wat het was. Dit kost 1,30 en volgens mij zijn het een soort van fizzy lollies of zo. Eigenlijk moet ik het nu meteen testen, maar ik heb geen zin in een lolly. Nou, help me eraan herinneren als je wil weten. Deze watjes waren 70 cent. Had ik gewoon nodig. Altijd handig als je dan denkt, oh ja, oh dit vind ik toch echt wel mijn allerleukste aankoop. Ik wou er eigenlijk meteen meer van kopen, maar niet gedaan. 2,20 als je van zoet houdt. Ik heb dit nooit eerder gezien. Dit vind ik dus echt zoiets dat je in Amerika zou hebben gekocht. Daar heb ik echt cravings naar. Ik ben echt obsessed door Amerika en spullen en alles. Dit ruikt echt naar bubblegum. Het meest chemische wat je maar kunt bedenken. Helemaal geweldig. Dus dat vind ik heel leuk. En nog wat van Jelly Bean. Oh, nu heb ik 2 roze meegenomen. Loser. Ik had eigenlijk pina colada en Jelly Bean. Ik moest eerst eentje van mezelf kiezen, maar ik wilde ze allebei. Dit ruikt super chemisch naar bubblegum. Ik weet niet of ik het in mijn auto wil, maar ik vond het gewoon te leuk. En ik vind het wel echt lekker leuk. Het ruikt een beetje zoals... Oh ja, het is natuurlijk hetzelfde merk. Het ruikt zo. Het lag totaal niet bij elkaar in de buurt. En dit kostte 3,40 euro. Best duur misschien. Maar geweldig. Dat soort dingen. Love it! En nog een mondspreetje. Die was iets van 1 euro nog wat. Onthouden jullie altijd prijzen? Ik dacht 1,30 euro, maar was 1,40 euro. Een mondspray met wel mint, maar ook red fruit smaak. Vond ik wel leuk om in mijn auto te leggen. En dit zag er wel uit alsof het echt goed is. 4 euro. Ik hou echt wel van tea tree. Ik heb toch echt wel elke maand een weekje dat ik echt tea tree nodig heb. En dit is een peel-off mask in een tube. En ik hou op zich wel gewoon van tubes. Dus ik ben heel benieuwd of deze chill is. En dat was dan mijn shoplog. Nu ga ik even kijken of ik misschien een thumbnail ga maken. Misschien is dat wel leuk. Oké. Nou, allemaal troep. 40 euro. Maar gelukkig doe ik dit niet meer vaak. Dus dan kan het wel. En ik ga alles echt wel gebruiken. Dus dat was mijn uitleg. En mijn goed praten voor deze rotzooi. Nee hoor. Ja, wel. Ik weet het niet. Oké. Lippenspul is echt wel lekker. Ik hou ervan als er een beetje minten zit. Goed. Dit gaat op de trap. Zodat ik het lekker zou kunnen gaan opruimen. Kom jij, scharrelkip? Je bent geen biologische scharrelkip. Nu ga ik koken. En daarna ga ik echt chillen. Die weekvlog. Ik denk dat ik de weekvlog morgen uit. Ik ga het mezelf nu niet aandoen. Dan komt die maandag. 2 weken te laat. Wie is die Pietje van de Voice of Holland? Van de Holland's Got Talent. Die Pietje. Ik volg namelijk niet echt. Ik was aan het kijken naar die strippers. Oh, hallo. Ik heb een kleine lip ineens. Die jongen is wel echt hilarisch. Ik heb dit nu. Het bruist niet of zo. Het is alsof je prik frisdrank aan het drinken bent. Eten bent. Beetje een bruistablet, maar hij bruist niet echt door. De bovenkant is alsof je gewoon prik in je frisdrank hebt. Wat leuk. Grappig. Echt alsof je een tropical frisdrank aan het drinken bent. Slikken pit. Oh. Nee, niet. Dat is het. Grappig. Dit is wel lekker. Leuk. Jongens, ik zeg het is wel lekker, maar het is heel lekker. Ergens smaakt het een beetje als een bruistablet, maar dan echt lekker. En chill aan dit vind ik. Je doet echt een uur met zo'n lolly, weet je. En het is 15 gram en 100 gram zaten 380 calorieën of zo. Dus echt niet veel. Lekker dan. Het bruist echt een soort van. En dit vind ik dus chiller dan. Ik koop echt geen zak snoep bijvoorbeeld, want dat kan ik niet. Dat kauw ik. En dan is het weg. Hier kan je niet op kauwen. Dus dit is echt best wel goed als je het bezoet. Hebbel? Goedemorgen jongens. Ik was dus afgevallen. Altijd als ik heb gelopen.
Dat je echt denkt, ik ga elke dag lopen. Maar dat lukt gewoon niet. Maar ik ben zo moe. Mijn hoofd doet zoveel pijn. Ik heb dus tot 10 uur geslapen of zo. Eigenlijk uiteindelijk helemaal niet zo lang, want ik ging pas om 1 uur naar bed. Dus wel weer een beetje dom. Maar tot 1 uur in bed heb gelegen, maar ik ben echt kapot. Ik wil ook echt naar de supermarkt, maar ik ga het niet doen. Ik ben zo moe. En ik baal nu zo dat ik geen balkon heb, want het is mooi weer. Maar ik wil echt niet zo zonder make-up de deur. Dus ik weet niet wat ik ga doen vandaag, behalve chillen. Ik denk niks. Ik heb nu havermout gemaakt met pindakaas en allemaal dingen die ik er normaal niet in doe. Omdat het dan te veel calorieën zijn. Maar omdat het nu al na 1 is, is het mijn ontbijt en mijn lunch. Dus dat vind ik wel echt lekker.